Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht dat zich vanochtend heeft afgespeeld in Punda. Grote controle, fruitbootjes. Het gaat namelijk over een controle van de groente- en fruitbarkjes uit Venezuela die op de Chacaprideskade liggen. En daar werd vanochtend een uitvoerige controle gedaan. De verkopers werd gevraagd zich van de verkoop, de waren te verwijderen. Ze moesten op de stoep zitten. Er zijn heel veel controles gedaan. Er is gekeken naar wat er allemaal verkocht werd. Het heeft onder meer te maken met welke spullen wel geïmporteerd mogen worden en welke niet. Er is een bescherming tegen sommige groenten en fruit op Curaçao zelf. Maar ook is er gecontroleerd of er geen andere verboden spullen zijn meegenomen uit Venezuela. Nou, de resultaten die zijn nog niet bekend, maar het zorgt er voor een veel bekijks, de grote controle bij de fruit- en groentebarkjes. En we horen later wat precies de vangst is.